naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Kulturu Open Mic in Suriname zowel Nederland. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940 of 0649528228. Tot dan! Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Kulturu TV Open Mic. We zitten met de heer McDonald en we kwam zien zo de actualiteiten die samen de afgelopen tijd en Saokong ook toe. Saokong na takusap tak 2023 de regering kondig aan batak, want toeverhogingen de BTW Okong, verzekering voor wagi, nanga keuring, oppo en ja. We gaan kijken hoe dat zal gaan. Maar we zijn nu in de feestmaand december. Dus meneer McDonald, hoe gaat u in 2023? No, na decembermaand, feestmaand. Nou, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Alle kijkers, luisteraars van Kulturu TV. Mako groet. En zoals gewoonlijk gaan we weer bezig zijn om de dingen gewoon te zeggen hoe de dingen zijn. We gaan voor niemand liegen, maar we gaan de waarheid ook niet schuwen. Ja toch? Want dat is waarmee wij bezig zijn. Ik zeg het elke dag tegen u, als ik hier moet komen zitten om leugens te komen vertellen, dan kan ik gelijk opstaan en weggaan. Als ik hier moet komen zitten om mensen, individuen of politieke partijen, zelfs mijn eigen partij, naar hun mond te praten, dan kan ik opstaan en gelijk weggaan. Niet daarvoor zit ik hier. Niet daarvoor ben ik begonnen om interviews af te staan die gewoon open, eerlijk en correct gegeven worden. Zoals de situatie is, zo wordt het gebracht. De verhogingen, Milobi Brada. Ik hoop dat wij Surinamers, mij hoop dat Milobi Sernamang, we umek moeite verstand sang da pasi ekukeko in a oranje patu. VHP. Ja? En kom, laat me het beter zeggen, kom takemorboom. In a oranje patu voor a VHP-president. Want de doorsnee VHP'er, de doorsnee Hindustaanse broeder en zuster, Bradanga Safme, Sana Hindustani, ook te viering. Nou, want die groep zijn de lonta president. Den bigis mabotak na den dat wa en jan faro. Zij alleen genieten. We zien het toch, broer. Mensen zijn in die ruim 2,5 jaar dat deze regering aanzit. Bijna moet ik zeggen, dit samenraapsel. Echt waar. Dat ze aanzitten, is er totaal niks gedaan in het voordeel van land en volk. Zoals mij wel beloofde, ja president, toen u huis aan huis ging. Had u beloofd dat BTW bokong. Ik ben beloofd en smatak ai ustempot mi dat mokwa IMF. Ik ben leggen uit dat ustempot mi dat binnen 2 jaar mocht hij autoverzekering, mocht hij levensverzekering, mocht hij verzekering, dat verzekering. Ik ben tegen dat drees in obode, maar we pot beetje kerstboom dat na onafhankelijkheidsplein alsof na goedu nomo ugudu zo. Toch? Ik ben tegen is maar dat den kinderthuizen op abif nyam bijna. Want sociale zaken maakt niks bijna over voor hoe heet het weer? De kinderthuizen, de bejaardentehuizen. De mensen met een beperking moeten de straat opkomen om acties te voeren. Wel broer, als het tijdens de vorige regering is gebeurd, is het fout. Maar jullie zouden het toch beter doen? Wow, zitten toch? 2 jaren en straks bijna 7 maanden. Not unicity. En het zijn deze dingen, mi brada, die mij en de rest van de samenleving irriteren. Verschrikkelijk irriteren. Mi brada, weet u hoeveel mensen letterlijk niet meer, ze zijn de wanhoop nabij. De edeweri. Want in Spanje schreef je dat de nomagi den schreef in nyang. Maar weet u wat het wil betekenen? Te nomagi yup ching nyang funyang. Toch? Suriname is nog nooit zo verdeeld geweest
helemaal opgedeeld in racistische hokjes. Zoals hoe dat nu gebeurt. Want de Hindoestaanse president, die is bezig alleen voor de Hindoestanen. Of tenminste, de Hindoestanen die binnen zijn groep passen. De Creoolse vicepresident is bezig met de mensen die binnen zijn groepje passen. Want niet elke Maron floreert. Laat dat duidelijk zijn. Want mi loopt tak des aan kring. De Javaan die bij de gratie van de ABOP een beetje mag meeliften dat zijn zoon ministertje mag spelen daar op BISA, Binnenlandse Zaken. Die is alleen maar sec bezig met de Javaan. Zogenaamd voor alles en iedereen. Maar gelooft u me, achter gesloten deuren is het een en al racisme. En de NPS, ja, die weten niet eens waar zij staan. Eerlijk, die weten niet eens waar zij staan, want geloof me, de NPS is de grootste schande voor de blakke man. Heden ten dagen. Serieus. Want waar mensen een ferm standpunt zouden moeten innemen. Ik denk niet dat ze moeten gewoon video's of oude filmpjes van wijlen hun voorzitter, meneer Pengel. Gaan zitten nakijken. Echt, men moet er naar gaan zitten en kijken. Dan gaat men zien dat meneer Pengel, daar hoef je niet met alles van de man eens te zijn geweest, toch? Wijlen, meneer Aaron ook. Maar het waren leiders met kaliber. Het waren leiders met daadkracht. Dat mis ik in die huidige babobo. Sorry, maar ik moet het gewoon zeggen. Ja, die groene klootzak die over zich heen laat lopen. Alleen maar omdat hij lekker goed geaccommodeerd is met de centjes. En met posities. En hij mag reizen van en naar Miami. Ja, Amerika dus, wanneer hij wil. Hij tikt een vliegtuig, lekker een lijn 7 of een PL. Hij tikt dus, dat is alles goed. Terwijl de doorsnee NPS'er verpaupert. Meneer, ik praat met alles en iedereen, omdat iedereen weet dat makoepaars, tuurlijk, mi mag. Maar men weet dat, lek van mi ati paars, net zo mi ati, op groen, wit, geel. Toch? De kleuren van de Surinaamse vlag. Ja? En natuurlijk abiji ready. Toch? En daarom ik me ati e broedu wat er nu gebeurt. My brother, het komend jaar, daar ben ik geen doemdenker. Never nooit, want ik hou te veel van mijn land. Maar daarom zeg ik mensen elke dag, ik ben geen racist. Nooit niet. Maar ik ben wel een realist. En je moet realistisch kijken naar wat deze mannen aan het doen zijn en nog gaan doen met het volk. Deze regering, deze constellatie, daarom zeg ik, dit samenraapsel van idioten, van nietsweters, van gierigaards, van gulzigaards, van egoïsten, mensen die het totaal niet menen met het land, leugenaars. Ja? Menen het totaal niet met land en volk. Gelooft u me, het is zo ten hemel schrijend, sayeshi tegen een bepaalde wijk. Toch? Ik kan niet veel doen, maar ik ben ook op sociaal vlak bezig om te kijken waar ik kan helpen. Broer, naar mijn grap. En als er iedereen voelt het, maar weet u wie het nog meer voelt? Die mensen met een beperking. Want u en ik, wij vieren maar ook al longo, u rijdt een taxi, u rijdt een bus, u rijdt een truck, u maakt een jari of wat dan ook, toch? Maar die persoon die thuis zit met een beperking, mijn brada, is super moeilijk. En regeringen hebben nagelaten om die mensen adequaat tegemoet te komen. Ja, ik hoop dat alles en iedereen die mijn interviews volgt, nu al werk ervan zal maken om met een gedegen beleid te komen richting de mensen met een beperking. Wanneer vele van die mensen anderen zijn met een beperking geboren. Die kunnen niet anders doen. Maar anderen waren gezond vanwege misschien een bedrijfsongeval of wat dan ook. Zijn die mensen beland in zo'n situatie dat ze dus nu een beperking hebben. My brother, moet die mensen hun leven dan eindigen? Ja toch? En dan heb je een regering die dus zich absoluut niet druk maakt om die mensen. Weet je wanneer mensen zich gaat druk maken, zogenaamd? Wanneer de verkiezingen in aantocht zijn. En daarom zeg ik, regeringen hebben dit
vuil spel gespeeld met de mensen. En dat moet nu eens een keertje gaan ophouden. Uno misbruik dus, maar die mensen hebben het al zo moeilijk. Laten wij gewoon eerlijk, en daarom blijf ik het zeggen, mi brada. Ik hoop dat de kweekvijver aan politici nu bezig is om goede politici voor te brengen, voor te kweken. Toch, laat die kweekvijver goede politici voorbrengen. Want geloof me, het gros dat er nu is alleen maar daar om zich te verrijken. Ja, echt waar, meneer, hoe ik hier ben, ik ben geen haatzaaier. Maar geloof me, dan moet het nooit zo zijn dat ik vandaag of morgen in een positie kom waar ik een rol van betekenis zou mogen spelen voor land en volk. Want gelooft u me, ik ga niet met hypocrieten zitten. Oh, in de vergaderzaal dan trekt Maku fel van leren tegen een bepaalde partij. En tijdens de pauze dan zit ik lekker met ze te keuvelen in de koffiekamer. No, mi brada. Dat heeft het niks te maken met dat ik hoor het weer haatdragend ben of zo. Nee, maar ik ben serieus bezig of ik ga serieus bezig zijn. En dat mis ik. Ja toch? Dat mis ik. Dan moet men niet komen zeggen, ja, politiek is, ja tuurlijk, daarom heb je het gezegd, dat politiek is vies en vuil. We moeten het schoon gaan maken. Wat voor politiek, dat is politiek, politiek is vies. Nee, laten we politiek een andere elan geven. Laten we politiek een ander gezicht geven. Koji politiek want trafessie. Want afessie is politiek abnonen aan de boeren mensen. Broer, weet u dat heel veel mensen hun auto straks in de garage gaan laten staan? Want de benzine gaat weer omhoog hoor. De verzekeringspremie. De premie om je auto te verzekeren. Mi brada. Oh, dus moeten alleen de rijke mensen een auto rijden? Men kletste tijdens de vorige regering. Toch? Van we gaan richting Cuba en Venezuela. Wel, met deze mensen we denderen als in sneltreinvaart. Nog erger dan Venezuela en Cuba. Ja, dat zeg ik maar gewoon hard. Want u moet kijken. Het is een klein select groepje rondom de president en ook de vicepresident die floreren. De rest, sorry, maar ik moet het zo cru zeggen, mag letterlijk scheid eten. En dat kan niet. Je moet kijken hoe de president... Kijkt u naar die man zijn gezicht wanneer die man een interview komt. Afstaan echt van, ik heb niks te maken met dit volk. Ik doe wat ik wil. En dat is hetzelfde dat zijn ministers ook etaleren. Kijk, die bepaalde ministers. Niks gaat goed op het gebied van volksgezondheid. Maar je moet kijken. De minister van Volksgezondheid komt een voedingspyramide onthullen. Go to hell, zeg ik. Ja toch? Begin goed beleid te maken en dan kom je plotseling met een of ander met dat COVID-monster dat op jezelf lijkt. Ja toch, zogenaamd is er weer COVID. Het is alleen maar politieke afleidingsmanoeuvres waarmee men bezig is. Je moet kijken, zodra er drastische zaken plaatsvinden binnen het land, dan komt men met de afleidingsmanoeuvre. Dan organiseert men een feest, dan gaat men een kerstboom plaatsen. Kijk u dat van die kerstboom, meneer. Als je het werkelijk meent met land en volk, zie je 2020, want de kas was toch leeg? Wel, van waar komt al het geld, president? Dat uw wederhelft, of wat het ook is, steeds loopt te smijten ermee. En natuurlijk, de mensen die op haar en u lijken, ja, die elk jaar dat geld vreten van deze stad, het geld van de Surinamer opmaken. Of na kokamoni. Sorry, ik moet het gewoon zeggen, want waar komt dat geld dan vandaan? Dat is het toch geld dat verdiend wordt. Niet verdiend is, verdiend wordt. Want er wordt geld verdiend in het grijs circuit. Houden jullie op om het volk zo finaal voor de gek te denken houden. En volk van Suriname. Oshifa de man die zei Pinaunu. Oshifa de man die Chisunu. Want ik praat niet meer over slimstemmers en zo. Ik scheld niemand uit. In het begin deed ik het. Maar naarmate je ziet wat er ook gebeurd is. Maar hij heeft ook die mensen super gepakt. Ja, want er zijn fouten gemaakt, ja. Zeker weten, tijdens de vorige regering. Grote fouten. Maar er zijn ook heel veel significante goede dingen gedaan. Meneer, kijkt u. In plaats van dat mensen hebben niet te eten. Maar die achterlijke oerdomme klootzak van OW.
gaat een bushuisje daar op de hoek van de Bonniestraat en de Anton Drachtenweg kapot slaan. Mijn god, snapt u? Dus de mensen van die omgeving, wanneer ze die Leonsbergbus pakken, dan moeten ze in de regen staan, no? Jullie hebben het toch nooit gedaan? En dit soort dingen irriteren mij. Echt waar. Ja toch? Hij heeft vriendjes van hem, gelooft u me? Het zijn alleen maar vrienden, alleen maar mensen die op hem lijken, waren bezig het te slopen. Natuurlijk zijn ze blij, want Wamchi aannemer, wat Hindustani aannemer vindt, Wamchi Roko. Ja, ik neem die meneer niet kwalijk. Ja, maar ziet u hoe wij denken in het belang van... We denken niet in het belang van land en volk. Ayumeking, had je er ooit aan gedacht? Laat dat bushuisje, wat doet dat bushuisje verkeerd in de samenleving? Na bushuisje in elkaar akkoord en kring. Riyad Noor Mohammed, ik noem je naam gewoon, man. Ik word zo vreselijk kotsmisselijk van die man. Ja toch? Jezelf en je vrienden en vriendinnetjes daar zich laten verrijken daar op OE. Dat alleen weet jij te doen. Openbaar groen, meneer, het is één en al een money-making business. Geen enkele Javaan, Indiaan, Creool, whatever, boeroe, die een bedrijf heeft dat bijvoorbeeld Bermen en zo kan schoonmaken, wordt gecontracteerd door deze achterlijke idioot daar op OE. Het is een en al een oranje ding. Zelfs de Hindustan wil dat niet hebben. Laat dat even duidelijk zijn. Want nogmaals, ik beweeg mij overal. En ik hoor die dingen. Weet u hoeveel VAP'ers zich schamen om nu naar hun eigen achterban te gaan? Laat staan de rest van de samenleving. Ja? Jullie moeten één ding weten. Het is niet de Hindustan die jullie aan de macht heeft geholpen. Toch? Woordmerking. En al die huisslaven, die oranje huisslaven die jullie hebben binnengebracht vanuit andere partijen zoals de NDP die nu de grote VAP'er uithangen. Ja toch? Jullie zijn de ergste. Omdat jullie je gewoon laten meten. Jullie zien wat er gebeurt met het volk. Maar elke dag zijn ze bezig het beleid van hun slavenmeesters goed te praten. Ja toch meneer Afiankoi? Ja toch meneer Aluma? Ja? Die zijn naam wil ik niet eens noemen. Gelooft u me? Dat gedrocht van dat daar in de Mexico-straat woont. De Mexico-straat dat bij de kleinste regenbui super onderloopt. Het lijkt een rivier. Wat heeft hij gedaan voor zijn eigen omgeving, voor die eigen straat waar hij woont? Ja? Maar men zit het beleid te verdedigen. Ja? Die achterlijke idioot, meneer. Ik zag verleden een interview waar iemand hem een vraag stelde over de vorige vicepresident. Ja, die crimineel en zo. Hou je muil. Kijk om je heen binnen jouw oranje partij. Dan ga je zien hoeveel criminelen daar rondlopen. Ja? Echt waar. Ja, meneer de Andoloog van de Mexico-straat. Je moet in je eigen partij kijken. Hoeveel kookfiguren rondlopen. Hoeveel criminelen. Kijkt u laatst. Ja? RR-raadslid. Ja? Is betrokken bij beroving en al dat soort dingen. Meneer. Maar het zijn die mensen die constant dit doen. Ik zeg elke dag. Den bitches maar leer me altijd. Tegen Mexico. Af en toe moet je Mexico ook toe. Of heel vaak in Mexico ook toe. Dus je dacht de mensen 3 is er elkaar. Snap je? En dat is wat men niet doet. Want kijkt u hoeveel... Meneer, ik heb niet zo lang geleden een snelle berekening gemaakt. Een vlugge berekening. Van de afgelopen 2 jaar en 6 maanden, bijna 7 maanden dat deze mannen aanzitten. Is meer dan 60.000 ton ormi, brada. Ja, is meer dan 60.000 kilo. Ja, 60.000 kilo. Ik heb verkeerd gezegd 60.000 ton. 60.000 kilo. Dat wil zeggen 60 ton. En 60 ton is een van die, is niet één, bijna 3 van die supergrote diepladers die u ziet rijden in de stad. Zoveel cocaïne heeft men zogenaamd gevonden en vernietigd. Dit land is nu gewoon een cocaïneparadijs voor die coca-boeren. Die gelieerd zijn aan deze machthebbers die nu zitten. Wanneer je filmpjes ziet van een helikopter waar cocaïne gewoon
Alsof het zakken rijst zijn worden ingeladen. Ja, ik heb dat filmpje hier in mijn telefoon. Dan ga je horen van nee, het is niet hier in Suriname. Maar men liegt. Men denkt dat Nederland en Amerika niet weten en al die andere grote mogendheden, Frankrijk en zo. Meneer, ziet u nu daarom hoe Frankrijk geen grappen maakt? Ja toch? Bepaalde mensen durven niet eens in een straal van 10 kilometer in de buurt van Albina te gaan, want ze weten wat erop staat. Ja? Mensen zijn op Interpol-lijsten en al dat soort dingen. Het zijn alleen maar schandelijke situaties, schandelijke taferelen. Hoe willen wij hebben dat dat buitenland moest stikken, serieus? Het kan niet toch? Meneer, kijkt u, laat me de samenleving even weer een vreselijke volksverlakkerij van deze oranje insecten. Echt, sorry, ik moet het gewoon zeggen. Wezen. Toch? Men denkt constant dat men dit volk voor de gek houdt. En dat is mijn probleem. Ja, kijkt u hier. Hati Club Bombari Sale vanaf vrijdag 23 december 2022. Biggie Sale op aardappel. 20 SRD per kilo. Uien 20 SRD per kilo. Zonnebloemolie 65 SRD per fles. Sojaolie 65 SRD per fles. Oh, dus nadat u want deze man. Uien, aardappelen, zonnebloemolie en sojaolie. Dat is die maaltijd. Ja? En dan moet u kijken hoor. Te verkrijgen bij Kasi Trading, Beekhuizenweg 177 en Beetjotelal, Batjeweg nummer 8. Where sitting? VAP, na zo wij zitten, no? Kijkers, kijken jullie zelf. Ja? Na zo wij zitten. Jullie zouden een fles olie. Hoeveel zijn jullie komen aantreffen? Toch? Je moet je schamen dat je reclame loopt te maken voor olie 65 SRD. Oh, dus je doet het volk een gunst. Je doet het volk een gunst. Toch? Net als wanneer de president gronden gaat uitreiken in Nikeri en Saramaka en Komowin. Dat doet hij alsof het een gunst is. Nu doet u alsof het een gunst is, maar vroeger. Want deze regering, wanneer jullie 500 gronden hebben uitgereikt, of 500 beschikkingen hebben uitgereikt, of grondpapier hebben uitgereikt, daar hebben jullie 50.000 voor jullie zelf achterover gedrukt. Ja toch, Mahinder Yogi? Ja toch, Assis Kumar Gayadin en consorten? Ja, ja toch? Krishna Kumari, of hoe je heet, Mathura? Ja toch? Reshma Mangre? Ja toch? Deo Sharman en alle andere grappenmakers die zich zogenaamd de geweldigste parlementariërs wanen. Terwijl jullie gewoon 0,0 zijn. Toch? Ja? En al die klootzak koeienministers, niks doen ze in het belang van land en volk. Maar men rijdt de hele dag met duizenden veiligheidsmannen en sirenes en allerlei dingen. Maar ook daarvoor toch? Ja? Moet ik gewoon, moet ik de president super kwalijk nemen? Want hij heeft weer gelogen, want hij heeft toch gezegd dat dat tot het verleden zou gaan behoren. Meneer, niks gaat goed in dit land, maar u moet kijken. Toch? Ja, die, mijn god, walgelijk denkende vicepresident, die niet eens weet wat hij is en waar hij precies moet staan, die nog steeds volgens mij weer met verlof is. Hij heeft veel verlofdagen hoor. Maar snapt u? Die verplaatst zich à la dol met legerhelikopters. Maar zijn die mensen, toen ze in de oppositie zaten, hadden zij constant problemen ermee. Wanneer bijvoorbeeld, ik weet er alles van, omdat het mijn ministerie waar ik jaren mijn kracht heb gegeven, regardeert het ministerie van Volksgezondheid tijdens de vorige minister. Minister Elias, minister Pengel en anderen, had men constant commentaar, kritiek te leveren. Deze hypocrieten. Wanneer de mensen het binnenland ingingen om goede dingen daar te doen. Meneer, als u ziet hoe men mensen heeft opgehitst, ik zal het altijd blijven zeggen, om de ziekenhuizen te vernietigen die zijn gebouwd in het binnenland. Atjoni ziekenhuis, Marwina ziekenhuis. Kijkt u nu. Weet ik hoor van om te praten met bewijsmateriaal. En iedereen, ik heb het een keertje al gezegd, het gaat weer herhalen. Wie mijn nummer nodig heeft. Mijn nummer is 879-2379. Ik herhaal 879-2379. Dat mijn zin a video konji mekichitak anolemi makele.
Ja, waar heb ik het weer gezet? Het is gewoon verschrikkelijk wat deze grappenmakers doen. Toch? In het Wanica ziekenhuis. Het zwembad van meneer B. Ja toch? Voorzitter, wanneer ik langs rijd, zie ik niks anders daar dan een groot zwembad. Dak- en thuislozen, het is gewoon een dependance afdeling geworden. Van bureau dak- en thuislozen, van het PCS. Met alle respect voor die mensen met een zwakte in hun normaal leven. Maar zijn er geen andere plekken? Kan men niet iets anders opzetten? Maar gelooft u me, Shikers, Lights en al dat soort dingen. Ja, al dat soort bedrijven. Alleen maar bedrijven die op de minister van Volksgezondheid lijken. Die floreren daar. Dienstvoertuig 2648, die bus die ik jaren reed. Ja? Om de COVID-mensen op te halen en zo. Dat wordt gewoon ingezet. Dat mensen dingen doen. Mensen zijn gewoon overnight daar naartoe gebracht. Meneer Golote, het is gewoon een ghetto daar. Laat maar dat filmpje even voor u zoeken om u te bewijzen. Is dat? Milop, dat kan bewijs toch? Snapt u? Het is gewoon, gelooft u me. Dus wat deze regering doet, mi brada. Het is gewoon vreselijk. Deze mensen menen het niet met land en volk. Echt waar. En dat is wat mij zo super hindert van deze gasten. Want mensen zitten de hele dag te kletsen met hun mond. Toch? Van vorige regering dit, vorige regering dat. Wat hebben zij beter gedaan dan deze regering? Ik denk niet dat misschien heb ik niet goed gekeken hoor. Maar ik denk dat u gaat misschien geen antwoord kunnen geven omdat u dus bezig bent met uw programma. Maar we moeten eerlijk zijn. Toch? Het volk voelt het, mi brada. En dan willen mensen steeds doen alsof, ja, die mensen moeten niet kletsen en zo, want het ging niet beter tijdens de vorige regering. Maar jij hebt beloofd, gezworen. Je hebt de mensen de garantie gegeven. Daarom blijf ik erbij. Het Surinaamse volk moet collectief aangifte doen tegen deze president en zijn totale regering wegens oplichterij. U heeft het volk opgelicht met uw leugens. U heeft het volk opgelicht. Toen u huis aan huis ging, had u gezegd dat uw vrouw 10 functies zou hebben. Want gelooft u me, ze wordt nog steeds betaald door staatsolie en al die andere plekken. Men doet alsof dat niet waar is. Het is wel zo. Hetzelfde met meneer Leo Brunswijk. Want alles van deze mannen is een en al leugen, gestoeld op leugens en bedrog. Iedereen liegt wel eens een keertje. Toch? Maar wat deze bezig, bij God jongen, die man liegt alsof het geschreven staat. Keer op keer. En elke keer is hij bezig die ene leugen. Laat hij de andere leugen bedekken. En dat denkt en wanneer je praat. Voor het eerst in de Surinaamse geschiedenis, dan moet je uitkijken dat jij niet neergekogeld wordt, neergeschoten wordt, niet neergemaaid wordt. De norei naki panya nga bigi truck nga bigi bus. Wel, so be it. Zolang deze man boven de aarde is, zal ik de waarheid blijven spreken. Want wie mij kent, weet dat deze man voor niks en niemand uit de weg gaat. Omdat ik hits het volk niet op. Ik roep het volk niet op om de president te doden. Ik maak de ogen van land en volk open. Dat is wat ik doe en dat ga ik blijven doen. Ja, PCS. Ja dan? Money en Mickey door de minister voor Volksgezondheid. Ja dan? Daarom worden mensen hier ondergebracht. Ja? De minister van Volksgezondheid en Mickey lijkt naar één bouwa atoso disi. Ja toch? Hij maakt precies naar één bouwa atoso disi. Ja toch? Loco, naar gewoon ghetto-vorming. Toch? Het Wanica ziekenhuis controleert favela. Lek zij abben in Brachon. Ja? En dat is nou het beleid van deze rotregeerders. Ja? Corruptie en make money. Ja toch? Ja? Ten eigen baten. Ja toch? Het ministerie is gewoon verworden een money-making business van Ramadin. En temaku etaki, damaku ne etakboom. Kijken jullie zelf maar. Ja? Oké. En dit zijn die dingen toch? Ja, meneer, als u ziet hoe vies en vuil
het daaruit ziet. Ja, kleren worden gewoon gehangen aan een schutting. Want men heeft 1 of 2 grote tenten daar gezet. Nogmaals, dat bedrijf is natuurlijk van iemand die op de minister lijkt, volgens mij. Ik moet dan nog even goed uitzoeken. Volgens mij is het zelfs een familielid van die meneer. Ja, Sheiker's Lights. Ja, ik noem de naam gewoon omdat dat het is. Ja, toch? En hij heeft ook schutting daar gezet. Zo'n soort geïmproviseerde metalen schutting. Metalen hekwerk. En kleren worden gewoon daarop gehangen. Meneer, weet u hoe vaak die geestesgestoorden daar op de zaal lopen in het ziekenhuis? De verpleegsters en verplegers daar zijn bang. De medewerkers van het ziekenhuis. De mensen zijn bang. Laat mij zeggen dat het niet waar is. Vooral in de middaguren en de nachtelijke uren. Ja toch? Want het ziekenhuis is ook super onveilig. De veiligheid daar laat absoluut te wensen over. Gelooft u me? Ik weet waarover ik praat. Omdat veiligheid mijn pakje aan is. Het is mijn vak. Dus ik weet waarover ik praat. Snapt u? Je kan onmogelijk de mensen daar onderbrengen. Toch? Wat is er mis met het terrein van PCS? PCS is zo'n groot terrein. Daar is alle hulp en alles gelijk voorhanden voor die mensen. Maar nee, moneymaking. McDonald, dan komen we op het gedeelte van de criminaliteit. Het blijkt dat er sinds oktober om en bij dat we bijna elke week wel een lijk vinden. De politie treft een lijk aan dat afkomstig is van misdrijf. Het gaat om liquidaties, het gaat om schotverwondingen aan mensen, lijken in een goot, lijken op een open veld, in auto's. Criminaliteitscijfer laat het te wensen over. En we hebben het gezien, de Chinese ondernemers die hebben hun stem laten horen. Waar het volk de pinari moet hebben van een... maar ook dat de armoede die steekt en er geen eenheid is onder de samenleving. Maar heb je het wel bij de Chinezen. Die ondernemers die zeggen van tot hier en niet verder. We sluiten vanaf 's morgens tot 1 uur in de middag. En we hebben het gevoeld. Het signaal is duidelijk. En de regering heeft dan ook direct ingegrepen en een gemengd team van militair en politie ingezet om te surveilleren. Dat het geen Karo Wirfaya is. Laat me zo beginnen met het onderwerp criminaliteit. Want we weten dat we gewoon een grote 0 voor een getal daar hebben als minister Juspol. Geloof me, die man is zo inefficiënt, zo onbekwaam als het maar wees wat. Hij is, geloof me, de slechtste minister van Juspol die ik ooit heb meegemaakt. Echt waar. Echt, hij is gewoon de slechtste minister van Juspol. Weet u, u moet kijken naar die man zijn hele uiterlijk voorkomen. Alsof hij gewoon niet erbij hoort, niet weet waar hij over praat. Geloof me, ik wil bijna niet, als ik hem niet gekend had als politieman. Zou ik gewoon niet willen geloven dat deze man ooit in de politie... Nou, geloof me, hij was echt wel een slappe vertoning hoor. Ja? In uniform, daarom ziet u zijn beleid. Een slap beleid. Echt waar. Want u weet, wanneer het niet goed gaat, minder goed gaat in een land. Wanneer de prijzen niet stabiel zijn. Wanneer de inflatie torenhoog is in een land. Mensen niet te eten hebben. U en ik denken niet om de criminaliteit aan te gaan hangen. Maar voor andere mensen is de criminaliteit de uitweg. Snapt u? Het heeft ook te maken met mensen hun mindset. Met mensen hun educatie. Maar je komt er niet onderuit, mi brada. Dat je die zaken in place moet brengen. Om ervoor te zorgen, want je gaat de criminaliteit niet kunnen uitdammen. Of, weet je gaat het niet kunnen uitbannen. Correctie. Je gaat het niet kunnen uitbannen. Maar wat je wel kan doen, is om het tot beheersbare proporties terug te brengen. Im zorgen dat i beheers a criminaliteit. Minister Osort Moxie. Echt waar. Daarom zeg ik u samen raapsel. Je ziet het toch? Ja? Amoxie Yunus heb niks van i moxies aan kawaf met boem beleid. Echt. Meneer, wanneer u ziet dat de politieman, zeker vrouw, maar de politieagenten moeten bedelen voor schoeisel, moeten bedelen voor uniformen, moeten bedelen voor hun uitrusting. Pardon. Gespecialiseerde eenheden of niet. Hoe wil je dan dat de politie eigenlijk een goede approach naar buiten moet maken? Toch?
een goed voorkomen naar buiten moet maken. Maar dan weet u hoe vaak na blakka aan blakka agempie. Toch? Ja? Met steen of whatever. Of als die gempie toevallig zwart is, dan komt het hem goed uit. Maar je moet kijken, de man een schoeisel. Klopt van geen kanten. Wel priet, nai, uniform. Omdat er gewoon die man gewoon geen ander uniform heeft. Maar waarom kan die politieman niet gewoon 4 of 5 setjes uniformen krijgen? Toch? Gewoon 5 paar uniform, hemd en broek. Ja? Een goed hoofddeksel. Toch? Investeer erin. Ja? Goed en gedegen schoeisel aan een 6e-hands kwaliteit. Omdat een of andere importeur die gelieerd is aan een politieke partij. Make money. En daarom zeg ik deze dingen, omdat niet alleen deze regering. Alle regeringen die zullen komen, moeten er rekening mee houden. Het is geen goed bestuur wanneer je dit soort dingen doet. Je kier abtjes man. Deze meneer voert een beleid. Hij en de leiding van het KPS of de waarnemende leiding. De leiding die waarneemt. Ulukasan voor den scout den werkschema, den dienstrooster. Meneer, ik heb zoveel vrienden bij de politie. En wanneer men mij uitlegt over hun rooster, over de werktijden, weet je wat dat ding is? Mensen zijn oververmoeid daar bij de politie. Dus het hele roostersysteem, de manier hoe mensen ingeroosterd zijn, klopt niet, want mensen zijn ziek. Mensen zijn zo gefrustreerd vanwege de werkdruk, dat de mensen voor langere tijd ziek melden naar een specialist gaan, omdat ze gewoon rust nodig hebben. Die man kan onmogelijk uit een nachtdienst komen, wat vroeger al zo was. De bond, de huidige politiebond, heeft ervoor gevochten dat een beter systeem kwam. Maar systematisch, stelselmatig, gaan diensthoofden er toch ertoe over vanwege het gebrek aan manschappen. Dat die man eigenlijk uit de nachtdienst komt, misschien 8 uur 's morgens thuis aankomt, en later op de dag weer, tegen 2 uur zich weer moet gaan aanmelden. Tamai door ozo na 3 uur en 5 uur om manting. Hoe maakt zo iemand tijd voor zichzelf om te rusten, om tot rust te komen, om relaxed te zijn, om iets leuks te doen voor zichzelf? Laat staan naar zijn gezin toe, zijn of haar gezin toe, want ook die politievrouwen hebben dat probleem. Die vrouwelijke agenten. Toch? Wanneer de persoon uit huis gaat, slapen de kinderen. Wanneer de persoon weer thuis aankomt, slapen de kinderen weer. Gezinsontwrichting gaat plaatsvinden. Man gaat misschien het niet meer aankunnen en begint een relatie met een andere vrouw. Of vrouw begint een relatie met een andere man. Allerlei dingen. God hebben zijn ziel. Kijkt u gisteren. Pardon. Toch? Ik heb mogen begrijpen. En ik heb de nieuwsberichten ook gezien van een lid van het RBT. Jongeman. Die zichzelf van kant heeft gemaakt. Als de berichten kloppen. Dat gebeurd is. Maar snapt u waarmee we bezig zijn? Toch? Je werkt die mensen letterlijk de dood in. Die mensen zijn gefrustreerd. Wel, de gespecialiseerde eenheden, dat is helemaal in een film. Want die inspecteur, of hoofdinspecteur, die gaat niet zoveel het veld in. En natuurlijk, die man moet coördineren en al dat soort dingen. Maar de kleine mannen, pardon, die stress, die werkdruk, we onderschatten het. En dan neem ik gelijk in adem ook mee de militairen. Die mevrouw die daar doet alsof het ministerie van Defensie van haar is. Ja, die alleen maar mensen op posten heeft geplaatst. Is voor het eerst in het leger. Je bekwaam of je bekwaam, je moet op haar lijken, dan word je geplaatst in een van de hoofdfuncties daar. Maar dat zien we toch? DNV, al dat soort plekken. Het zijn alleen maar, waarom moet het een weerspiegeling zijn van de huidige president? Waarom moet het een weerspiegeling zijn van de huidige minister van Defensie? Zet kennis en kunde op de posten om zich adequaat te bemannen en te runnen. Een leger is geen Lego-doos hoor. Ja toch? Het is het instituut dat land en volk moet beschermen tegen de vijand
Van binnenuit en van buitenuit. Foreign en domestic. Maar, meneer, u heeft de beelden gezien, of de foto's zeker gezien. Brood, bijna moet ik zeggen brood met kakkerlak of brood aan een pies bakkas heeft, een pies worst. Ja? Brood met gewoon drie brede kot op een sham. Maar gaat u kijken wat mij allemaal aan het verorberen was. Sade bij de bezigheid. Njang, bijna moet ik wel geen zeggen njang. Zou bij de bezigheid, kom tak gewoon, zou bij de bezigheid vreed. Afgelopen 25 november. Daar op het onafhankelijkheidsplein. Maar de Chimang, de Chiskoto bij elkaar défilé, de KPA, de BBS'ers, de Surdati, Karkong. Wat hebben die gegeten? Wat hebben die gekregen? Maar kijk hoeveel, ik heb die hoor het weer, die offertes hier toch? Ja? Bij onze eerstvolgend interview ga ik de mensen ook die offertes tonen. De maku etaki maku netak san zomaar. Al die diensten en zo die gewoon verrijkt zijn. Bepaalde matties van ze die zo een cateringsbedrijf hebben, mi brada. Alleen maar voor de legertop, alleen maar voor de politietop. Na politietop wa moes nyang. A politietop no be défiler, no be marcher. As dat top no be marcher. Ja toch? Maar je moet kijken. Biggie money en Mickey. Terwijl de manschappen van het leger niet goed betaald worden. Geen overuren krijgen. Geen schoeisel, geen kleding hebben. Meneer. Oliwadi erei nyang. Chagota post gidemang. Laat mij zeggen dat het niet waar is. Hallo? Nou, zodat het takja tot de dood. Ik weet waarover ik praat. Ja? We moeten ophouden met dit soort dingen. Toch? U'tjis de man dat de man stem doen. Ja. De vorige regering, de vorige minister van Defensie heeft misschien wat fouten gemaakt. Ja, hij is waar. Hij is mens. De vorige president heeft fouten gemaakt. Ja, is waar. Het kan beter. Hij is mens. Maar wat nu gebeurt, Abuna, wat nu gebeurt, is het beter dan wat er was? Mi saptak omen voor nono de ekar meneer Benschopning. Lek van omen voor nono de ekar deze Nederlando Boutersening. Dan is het geen ophemelen van die mensen. Maar bij tak van zitten toch? Mensen zitten daar gewoon voor zitten schrijven. Echt waar. We moeten wel zeggen dat de Chinezen een ernstige waarschuwing hebben gegeven. Ze hebben getoond van, if de maak moet uit de kondra, hier economische bedrijven gaan voedsel naar klaar, die totaal. Ik hoor bepaalde mensen ook zeggen, ja, misschien moeten we weer onze eigen winkels gaan openen. Meneer, de doorsnee Hindustan heeft geen enkele winkel meer bijna in zijn bezit, want hij verhuurt zijn pand of zijn panden. Lekker aan die Chinees. Die Chinezen hebben ondertussen ook vele panden zelfs opgekocht en hebben hun business hier opgezet in het land. En broer, vaak geven we af. Ik deed het vroeger ook. Nu niet meer, omdat ik nu dus toch wel een veel betere kijk heb op bepaalde dingen. Toch? Het is niet die Chinees die prijs omhoog drukt. Natuurlijk ga je een paar ertussen hebben die gewoon een beetje hun ding doen. Maar mi brada, wanneer je het duurder opkoopt bij die tussenhandelaar of die groothandelaar, wat wil je hebben dat die man doet? De regering moet die grote bazen aanpakken, maar dat gaan ze niet kunnen. Het is net als hoe ze de grote bazen die de koers opdrijven niet gaan kunnen aanpakken. Want weet u waarom? Dan gaan ze hun eigen partijleden moeten aanpakken. En dan gaan ze, geloof me, letterlijk de afgrond van verkiezingsnederlaag. En dat is het. Men wil goed in het zadel blijven. U heeft laatst gehoord door de president. Ja, al die mensen die kritiek hebben. Ziet u, verkapte oranje dictatuur. Ik heb 700 kilometer gelopen om tot het volk te praten. Komt u nu weer lopen? Kom. Ik zeg het elke dag. Mi hoop ik go aan de nami osso. En dan moet u ready zijn. President. One more takangai. En niet misverstaan worden. En dat kost me kostie. Maar ik ga u de waarheid, want dat is uw probleem. U kan niet tegen de waarheid. U bent een slechte luisteraar. Omdat u gewoon een verkapte oranje dictator bent. Dat is uw probleem.
Maar de druk was wel vreselijk ook vanuit de kant van de Chinezen. Want die hebben duidelijk gemaakt van dat. Want ze maar bij loopt dat voorzitter. Ja, maar ik des niet ziek bij elkaar de country. Maar het zijn letterlijk Surinamers nu. Oké. Die mannen zijn Surinamers. Oké, en die mannen hebben duidelijk gemaakt van Mina Surinamang. Die mannen betalen In hun bescherming. Wat ik doe, doe ik niet alleen voor de Chinese gemeenschap. Maar voor de totale gemeenschap dat er meer beveiliging komt. Want ook toen de man zag gewoon, je meneer McDonald. Je ook zo nog veilig. Je helemaal. na over die, gewoon overdag wordt je beroep. Je wat gelassie. Ja. En weet je wat ik zo grappig vind? Wanneer mensen dan praten over deze dingen, dan worden VHP'ers boos. Of tenminste, de VHP-leiding. De VHP-parlementariërs. De mensen die vreten van de VHP, die worden boos. Snap je? Dus het volk voelt zich onveilig en dan mag men niet praten. Ja? Meneer Amoxie wordt boos. Meneer Brunswijk wordt boos, want wij vallen aan. Het is een mooie nonsens hier in het land. Het is een mooie rotzooi in het land. Toch? Al 2 jaar en 6 maanden, bijna 7 maanden, is het een en al rotzooi, rot beleid. Waardeloos beleid dat gevoerd wordt door jullie. En dan mag het volk niet praten. Weet jou wat man, dit doet tantak altijd. Kom, leg hoe aan het uit. Ja? Want ik heb het recht om te praten. Net zoals ik het recht heb om op straat te komen en te protesteren. Ja? Dat soort scoutinspecteur wan kan contact ook kon klap me of ook kon nak me. Want dat is wat er nu gebeurt. U heeft het geval gezien met die mevrouw laatst, toch? Ja, toch? Kijkt u. Ik heb een paar dingen in vogelvluchttempo even opgezomd. Kijk, het staat, ik heb het niet gezegd. Het staat in Dagblad Suriname, hij heeft mensen geïnterviewd. En kijk wat een Surinamer zegt. Ik hoop voor het beste, maar vrees voor het ergste in 2023. Maar de president komt met zijn sociaal reddingsplan in 2023. Hij is steeds bezig te liegen en te bedriegen om het volk steeds zogenaamd in een bepaalde ruststemming te houden, zodat mensen niet op straat komen. Nogmaals, ik roep mensen niet op tot baldadigheden. Nee. Na mi kondre, na unkondre, umlobbing. Maar ik zeg wel, ik ben super teleurgesteld in de Surinaamse gemeenschap. Omdat kijk hoe slecht het nu gaat. En dan komt de president gewoon laatst weer liegen en bedriegen. Van het gezondheidsbeleid is een erfenis van de vorige regering. Het gaat al bijna 50 jaar lang slecht met de gezondheidszorg. Ontbreekt dat daar een revolutie. Ja? Bij Oppo SZF. Want er was daarvoor een en al een money-making business. Maar weet u wat het SZF verziekt heeft? De politiek. Net zoals de politiek alles verziekt in dit land. De EBS is verziekt door de politiek. De koersen zijn verziekt door de politiek. Wie heeft cambio's laten ontstaan? Het cambio-wezen laten ontstaan. Ja, wie heeft de vergunningen getekend voor de eerste cambio's? Juist ja. Deze zijn de mensen die nu moord en brand gillen. De VAP en de NPS. Ja toch? Meneer, wie heeft de meeste gronden gestolen in dit land? Ik zeg u deze dingen omdat dit allemaal ook valt onder criminaliteit. Deze mensen zijn altijd criminelen geweest. Politieke criminelen. Witteboordscriminelen. Morei leji amorota weer waar je zegt dat ik leg je alles wat Frans uit. Zoals dat nu gebeurt. Wanneer de president komt liegen op nationaal en internationaal, gelooft u me, de man zijn gezicht verrekt geen spier. Die man is gewoon een pathologische leugenaar. En dan kan denk je noem het dat je kies volk. Meneer, om de 5 jaar komt er een nieuwe generatie stemmers, stemgerechtigden. Ik ga het misschien niet meer meemaken, maar ik weet dat het goed komt met dit land. Waarom ik zeg, ik ga het misschien niet meer meemaken. Die etnische tijdbom, die vanaf 25 mei 2020, want nou om een lange naar mij koekoedens aankomt, toch? En dan hebben ze het volk zodanig opgehitst. En met al hun duistere praktijken, want die dingen weten we ook. Ik heb niks tegen de pandits, maar ik weet wat ik gezien heb daar op Sanderij. Toch? Mensen die rechtstreeks vanuit India kwamen, van kop tot teen in oranje.
Bussen van Bajalala stonden daar klaar om de mensen naar de verschillende districten af te laten reizen. Toch? Om hun toestanden te doen. Dit land is met occultisme. Ja, met occultisme is dit land overgenomen. Dat staat als een paal boven. Daarom zit u nu niks. Er vloeit bloed. Kalimaya en al dat soort verschrikkelijke afgoden en allerlei horrorzaken die deze mensen aanbidden. Toch? En niet de doorsnee Hindustan. Nee, de VAP-top. Want zij hebben het gedaan. Ze hebben de mensen gepakt om achter ze aan te lopen en allerlei dingen. Brada. Kijkt u nu wat er gebeurt? Ziet u niet hoeveel moorden er in die 2,5 jaar zich hebben afgespeeld? Hebben plaatsgevonden? Meneer, we leven niet meer prettig met elkaar. De Hindustan kijkt. Mijn God, die man kijkt als een crimineel naar de Creool als een crimineel naar de Hindustan. Nou, Wampchin Funk moest vinden plaats, zodat een racistische tijdbom barst. Hebben we dat nodig? Hebben we dat nodig? Nee, toch? Want die Hindustaanse minister en president, die rijdt met Hindustaanse lijfwachten, die blakke man naar vlag vertoon. Want wanneer hij naar het buitenland gaat, naar Soso den Parati. Deze ding, naar Taiga presi, pas op dat gevaar kan dat de blakke man boven de schietschijf. Laat men zeggen dat het niet waar is. Ja? Nou man, die doet veiligheidsrok op topniveau om een jaar lang uit te. Het is altijd zo geweest, we moeten er vanaf. Ja toch? Wanneer deze mannen aan de macht zijn, meneer, zie je dit ding altijd. Die Afghaanse minister, ja, toen meneer Somoharjo voorzitter was van het parlement. Laat men zeggen hoeveel Javanen daar bij hem waren. Of als een Creool chef was van zijn veiligheidsdienst. Nada. Never, nooit. Ja? Meneer Brunswijk, hij heeft toch zijn achterlijke jungle commando mannen. Die niet eens, anderen van zo weten niet eens hun naam te schrijven. Ja, anderen waren niet eens ten tijde van het jungle commando. Want bijna al die leden van het echte jungle commando, die zijn al 60 jaar en 60 plus. Zijn mannen van mijn leeftijd. Toch? 58, 59, op weg naar 60. Maar dan zie je allerlei jonge vogels rondlopen. En weer die baret aan het zijn. Geweldig, want ik ben JC lid van. Dat wil zeggen, het jungle commando is gewoon een criminele organisatie. Er moet wet en recht gemaakt worden. Wetten moeten geslagen worden om al dit soort gedonder, ja, op te ruimen. Mensen moeten niet doodgaan, dat zeg ik niet. Maar het jungle commando moet ophouden te bestaan. Wat is er, meneer? Dus zodra dingen niet naar jullie zin gaan, dan wordt long bedreigd. We willen niet leven in een staat waar mensen komen bedreigen, hoor. Een hoop ongeschoolde oenen. Nee, sorry. Maar een beetje scoren, maar als ik mij gedraag en als de rest van de samenleving zich keurig en netjes gedraagt, dan moet de rest het ook doen. Wanneer vandaag of morgen meneer Brunswijk VP af is, dan moet het niet meer zo zijn dat Tere Abaraborotje Egwa Albina, of tenminste Egwa Mongo, want Albina nog gango. Maar Egwa Mongo, en van Mongo naar de stad, het lijkt alsof die veiligheidsmannen, die domme jungle commando figuren, alles en iedereen in de rivier willen gooien. Want Jezus Christus titulair gaat langs. Moet langs gaan. Kunt u zich voorstellen? Weet je, we zijn sirene en zwaailicht te gek hier in dit land. En dat zijn die problemen, meneer, terwijl de daadwerkelijke problemen never opgelost worden, hoor. Want die moeder van 3 en 4 kinderen zit met haar handen in het haar. Ze heeft niet te eten, kijkt u, morgen is al kerstnacht. De mensen hebben het moeilijk. Dan moeten we niet doen alsof dat niet zo is. Want een kerstboom moet op die boom terugkomen. Ja? Dus mijn God, die mensen die zo over lijken, de Surinaamse lijken gaan, de lijken van de bevolking die zo pinaart. Dan had je dat geld toch gebruikt om weeshuizen een mooi kerst te geven. Om de bejaardenhuizen een mooi kerst te geven. Om de mensen met een beperking. Het is niet zo moeilijk om alle de mensen in kaart te brengen. Meneer Koentje Bihari is er toch? Meneer Anil Kumar Koentje Bihari, toch? Ja? Met zijn stichting waar occasie. Hij heeft alles in kaart. Want die meneer is niet nu voorzitter van de mensen. En hij doet een goede job. Jullie benoemen allerlei commissies
voor make money. Waarom benoemen jullie geen commissies en werkgroepen? Ja, die dit soort goede zaken doen. Dan hoeft er geen enkele blastieboom te zijn op het onafhankelijkheidsplein. Want dat mag wel. Ja toch, inspecteur Toluut? Ik moet het gewoon zeggen. Ja toch? Daar gaat u zelfs ook mooi gaan wandelen en zo. Maar wanneer het volk op het plein staat, dan komt u met gummistokken en zware wapens en kogelvrije vesten. Allerlei idioten die denken dat ze Rambo zijn. Om mensen te schoppen en te trappen en te klappen. Laten we ophouden hoor. Ja, mensen hoeven niet van Maku te houden of niet meer van Maku te houden. No sweat, no dice, mine spang. Wat ik hier zeg, is de ene en echte waarheid. Want wanneer mevrouw, de first lady van Guyana, der dingen daar doet op het onafhankelijkheidsplein, meneer, probleem. Toch? Maar wanneer het volk haar fundamenteel recht, haar universeel recht wil beleven, moet kunnen beleven, dan moet u kijken. Dan stuurt men de Gestapo af op weerloze burgers die niet eens, geen enkele keer heb ik gezien dat iemand een wapen, niet eens een mes, niet eens een pennenmes heeft getrokken. Maar als u die wapens ziet waarmee mensen daar komen staan in de aanslag. BBS'ers die denken dat ze geweldig zijn. Een paar ongeschoolde politieagenten. Ik heb niks tegen de politie, maar de manier hoe bepaalde mensen zich gedragen. Want het lijkt alsof er een soort, hoe dat ding weer, een soort werk, wat alles van deze mannen is commissie en werkgroep. Volgens mij is er ook een commissie binnen de politie benoemd. Die op straat moet komen. Het zijn steeds dezelfde mensen die je ziet. Die ons komen verjagen. En ons denken bang te maken. Want geloof me, deze man kan je blij maken, maar niet bang. Omdat ik geen problemen wil hebben. Want gelooft u me, deze Coroniaan pikt het niet dat niemand aan zijn lijf komt. Echt, daarmee dede. We moeten ophouden, je moet met je poten afblijven van het volk. Het volk heeft het recht te protesteren. Want de scote protesteren. Meneer Chitras koot ook een skop den en een trap den en een klap ding. Toch meneer Toluut? En waarom wanneer het volk opkomt, dan komen jullie wel met dat soort dingen. Toch? Ja, we weten het. U eet letterlijk uit de hand van de hoogste man van het land. We weten die dingen toch? Ja? Ja, visblaas naar de soort sanity. En toch bent u gehandhaafd geworden in de dienst. Toch? Allerlei criminele daden. En dat is het. Ook de politiedienst moet verschoond worden van de criminelen die er rondlopen in uniform. Vanaf de kleinste man tot de hoogste man. Dat is het, mi brada. Meneer McDonald, dan hebben we de videoboodschap van de meneer Rutte gehad. Excuses geboden voor het slavernijverleden. Het is een voorloper. Nu gaat het proces beginnen. En ja, maar een probleem, zoals onder de Creoolse gemeenschap, is die eenheid. Want we hebben 10 en 1000 stichtingen van nazaten. En je hoort bedragen, €400.000, €40.000, €4.000. Wat man taken toe van tak, ages lek de nazaten wat make money tap, late food en biggie smap ding. Meneer McDonald, van je luku komitas aan, wacht, heeft u iets aan de excuses van Nederland voor het slavernijverleden? En bent u eens mee dat er wordt geëist dat er geld komt, herstelbetalingen? In één woord, kort. Ik denk dat wij als nazaten van de slavernij, niet van de immigratie, want ik zag allerlei immigrantenorganisaties plotseling daar. Plotseling houdt iedereen van de nazaten van de slaven. Plotseling alles maar op blakkaman. Ja toch, zelfs in die presidentiële commissie en de mensen die daar mochten zitten en luisteren en zo. Meneer, wat, ik blijf het elke keer zeggen, ik heb het ergens anders ook gezegd. Wat doet Ambeti Goede daar in die commissie? Wat doet de Assis Kumar Gayadien daar in de commissie? De VAP heeft geen ene moer daar te zoeken. Ja toch, laat een keertje de Creool zijn eigen probleem oplossen. We hebben andere bevolkingsgroepen niet nodig. Dus maar we hebben de heer Van Samson,
we hebben Dat moet- Aluma, we hebben dat soort type mensen. Nou, Je bent wel eens dat ze dat vertegenwoordigen? Nee, absoluut niet. Meneer Aluma, misschien een beetje, maar die andere naam die u daar genoemd heeft, iemand die het zwart, hij is zelfs vergeten dat hij een Creool is. Regelrechte huisslaaf. Ja, hij is steeds bezig het beleid van de mensen die wanneer hij zijn muil opentrekt, die hem voeden. U weet wat een vogel doet met zijn jongen, toch? Ja, wanneer die vogel, die moedervogel of die vadervogel zo een worm stopt in de bek van die kleintjes, zodat ze hun mond houden. Dat gebeurt met die meneer. Die naam is zo walgelijk dat ik die naam niet eens wil uitspreken. Gelooft u me? U moet kijken, zodra die meneer uitkomt, is het een en al troep. Maar ja, wanneer je een clown plaatst in het parlement, gaat die clown een clown blijven. Of tenminste iemand die denkt dat hij een clown is. Wanneer iemand niet eens het verschil kan uitmaken van ik ben nu parlementariër, ik moet ophouden om als een of ander oranje viswijf te doen in een studio waar hij een monoloog houdt. Ja? Men is bang om de lijnen open te gooien. Want men weet wat ze te wachten staat. Daarom blijf ik het elke dag zeggen. Ik ben niet altijd eens met Mimati Lembo, mi brada Lembo. Ja, want we hebben ook onze aanvaringen gehad. En dat is goed, dat is gezond. Dat is democratie. Maar hij is een van de weinigen, zo niet de enige. Die meneer die op de zondag bezig is bij Radio Appint, is ook zo iemand, toch? Ja? Die Hindoestaanse meneer die op de zondagmiddag bezig is bij Appinti. Meneer Wayne Telligt is ook een van ze, toch? Ja, toch? Ze dulden geen tegenspraak. Ze dulden geen eerlijke meninggeving. Toch? Ze dulden het niet dat het volk gewoon hun mening ventileert, hun mening uit op een eerlijke en correcte manier. Nee. Dus hetzelfde geldt ook voor dit van het slavernijverleden. President, na Big May Biggie, nogo poer des madine horen dat betuis. Wat doet Karel Tjoeni daar? Wat? Eerlijk is eerlijk, het RK-bisdom was een van de grootste facilitators van de slavernij. Ja, men heeft mensen gemarteld en men keek toe en ze floreerden. Ja toch? De kruisvaarders en zo, wat waren die mensen? Ze waren toch RK? Die Spaanse veroveraars en zo, wat waren die mensen? Ja, die Nederlandse rovers. Als Piet Hein en al dat soort mensen. Wat waren ze? Toch? Men heeft het altijd, geloof u, men heeft het altijd gedoogd, zolang zij maar lekker konden meevreten. Dus bepaalde gasten wil ik niet daar zien. Wat doet de Sharda daar? Je hebt er niks mee te maken. Laat het aan. Waarom heeft men geen Henk Sakko gezet? Ja toch? Waarom heeft men geen Armand Sunder daar gezet? Ja toch? Waarom heeft men geen hoe heet die meneer weer? Iwan Wijngaarden daar gezet. En noem maar op. Geen Ronald Hoogaard. Ja toch? Geen hoe die meneer weer van de Kol? Meneer Hugo Blanker. Snap je wat ik bedoel? Als je hoe heet hij weer? Een Guno Kastelen had gezet. Dan zeg ik nog, oké. En het is ook iemand met kennis en kunde. Eerlijk is eerlijk, mi brada. De NPS heeft ook zoveel deskundigen. Toch? Waarom zet je geen mevrouw Patricia Ednel daar? Ja toch? En anderen die echt wel kennis hebben. Ze zijn niet mijn vrienden, maar eerlijk is eerlijk, zijn mensen met kennis. Maar nee, ook daar moet u zijn. Zelfs dat weinige dat die Creool heeft, wordt hem letterlijk ontnomen door de mensen die nu denken dat Suriname van hun is. En dat moet nou gaan ophouden. Echt waar. Dus daarom zeg ik ronduit, nee, ik had niks aan die boodschap. Maar ik heb gemerkt dat ook premier Rutte, dat moet ik hem meegeven. Hij heeft geen woord gerept over de immigranten. Want de immigranten, tenminste de mensen die plotseling doen alsof zij opkomen voor de immigranten. Want ze komen niet op voor het gros van de mensen die op hun lijken. Nee, het is een klein select groepje dat gaat meevreten. Men heeft een model gezien, een middel gezien om via de ruggen weer van de nazaten van de slaven. Dus ondanks ook zo met wipi, dat een padis nono in een moderne slavernij voor Santoki, dat de wipoebaka om over onze ruggen gelden van ons te stelen. Dus het is een herstelbetalingen. Dat zou men het op de een of andere manier inpikken voor hun mensen. Dat is het. Wat
Wat wil meneer Ramdinko van Buitenlandse Zaken komen bemoeien? Trouwens, hij bemoeit overal. Ja? Meneer Ramadin en al dat soort mensen. Nee, go to hell man, je hebt er niks mee te maken. Laat het over aan de nazaten. Maar nazaten van de slavernij. Ondi den bijisma funu. O wipi, o chis wipi, o chis bromarchi. Want de mannen brandmerk, de immigranten. Ze konden kiezen. Nadat ze klaar waren met hun contract, konden ze weer weggaan. Velen zijn toch weggegaan? Ja toch? Terug naar India, anderen naar Nederland, anderen naar Engeland. Wherever, Trinidad en zo. Toch? Oké, die slaaf kon dat niet doen. De Hindoestaanse nazaten, de Hindoestaanse immigranten, correctie. Toch? Die hebben toch gronden gekregen nadat ze klaar waren. Zij die zijn gebleven in Suriname. Zie daar het verschil vandaag aan de dag. Wat heeft die slaaf gekregen? Nadat Nonkomas, hij moest nog 10 jaar. Daarom het is maar 1863. Het is niet waar. 1873 pas waren de slaven daadwerkelijk vrij. Want ze moesten nog 10 jaar door blijven werken. Op de plantages. Onbetaald. Wat hebben de mensen gekregen? Meneer, de man op kap. Een emigrant Futupuru. Naar Anupuru, naar Bobbypuru. Ja? Men heeft misschien een paar immigranten verkracht. Maar meneer, procentueel of in aantallen. Hoeveel slaven heeft men niet vermoord? Miljoenen. Ja toch? Over de hele wereld. Miljoenen. Hoeveel heeft Nederland niet vermoord hier met hun slavenhandel? Dan kom je even gewoon een beetje excuses aanbieden. En mitaki pardon. Aida denk asanikba. Ik wil ook niet hebben dat men geld geeft. Dat Nederland geld geeft. Hoor. Als je het mij vraagt, dat is mijn mening. Wat men kan doen. Stop het in gedegen ontwikkelingsfondsen voor Suriname. Ja? Gelooft u me. Dat gaat beter werken. Maar met goede, eerlijke, oprechte en correcte Surinamers. Een eerlijke regering. Niet dit samenraapsel. Niet deze boevenbende. Deze oranje boevenbende. Deze oranje insectenbende. Nee. Sorry. Daarom zeg ik ook ronduit. Ik wil de nimmer hebben. Want dat is ook iets. Deze president wil scoren hiermee. Toch? Want ik denk dat we hem niet door hebben. We hebben Abiu door president. Je want score tak zogenaamd aan een spot loopt die een blakkamang. Dus daarom, naar je regel, je gaat ermee lopen opscheppen. Je gaat lopen pochen ermee. Je kan scheppen op je skeppie. Tak naar je zet kong. Je zetting. Je zetting aan Rutte. We Rutte no lauw. Rutte sap om een kokaplein. Esaka insernang. Lik na vliegveld zorgen op. Die naar binnenland. Rutte sabi. Ja, Joe Biden sabi ook toe. Ja, a vicepresident voor Amerika. Die mevrouw, asabi ook toe. Kamala Harris, asabi. Hoe denkt u nou sabi no? Brief me de luko container toilet. Ja, alle deze Amerika en Holland, tede wani, dat is een prisot kleurie kunku abi. Dus laten we ophouden om te denken dat men niet weet wat er gebeurt in Paramaribo, maar nog sterker nog in de districten en vooral het achterland. Meneer, het is niet mals wat daar gebeurt. Ik zie dat men haast heeft. Het OM, een oud politiecommissaris, en dan neem ik het niet op voor die mensen. You mess with the bull, you get the horns. En een politie-inspecteur, een ex-commissaris van politie, en een politie-inspecteur, die men nu heeft geëist 16 jaar voor die mannen. Wie schuldig is, moet de bak in. Dat zeg ik. Maar meneer, laten we ophouden met klassejustitievoering. Weet u waarom? Ik wil dat ook zien met diezelfde vaart en flair dat die andere mensen, u weet toch, Tafelberg en al dat soort dingen, mensen die op de president lijken, die erbij betrokken zijn, toch? Al die cocaïnefondsen in containers en allerlei dingen en in reiszakken. Laten we zien dat die mensen ook opgepakt worden en net zo ook berecht worden. Met diezelfde sneltreinvaart. Dan is men eerlijk bezig op het OM. En justitie en politie en al die andere mensen die daarmee belast zijn. Dat wil ik zien en het volk van Suriname. AUB, ik weet dat we over tijd zijn, maar ik moet dit nog even zeggen. Mensen, 2 januari, let op.
Hoor rekening na je money. Want bonus pay, money pay, fruko dis dat zo. Trouwen voor, kade no de of tamara. Una mon mor maar nou vier het toch? Want die deed na feest roes. Is dat wat is revi? 2 januari, 3 januari. Te hara ijskas op het wa olifant. Aka lon vrij. Bal kan play vrij. Week aka hoor vrij in die ijskas. O let op. Want minom up next van regering die zie. Maar aan de regering. Make you no beheer you money boom. Want no was maar ne borsardin. Zo zijn wij Surinamers. Rotzooi, we moeten stoppen ermee. Denk je dat im nyan tamara. Maar denk je dat im trouwiki. Daarom ik als aan een januari op 16 wiki. Nee, het heeft diezelfde 4 of 5 weken. Die vele andere maanden ook hebben per jaar, toch? Maar wij leven erop los. Ik was ook zo toen ik jonger was, ja. Maar abisma die euro me jaar moro mi toch de liep moro wel erop los in december. Ano defa no do. Want dat januari dat wo bari. Maar daar moet ik ba. U sabo me verhoging en koeken kom. U kan u takena begin van programma ba toch? O no. U bek me begunu mi maku e begunu. U da ai no so wonya ai. Ik wens ieder, ondanks alle misère, ellende en troep die er gebeurt in dit land, iedereen een vrolijk kerst. Laten we deze dagen nemen om ons te bezinnen. Om met frissere moed het volgend jaar tegemoet te gaan. Dat is het enige wat ik vraag. Voor de jaarwisseling met Gods wil, dan zijn we er weer met een ander programma. Me begunu in afverkeer uno dringi da ugo rei ugo reis go nakis makiri. U let op tapus revi. Mensen, let op je kinderen. Peinom go no go. No poor biggie bom. Anga de wanati want we zijn geen van alle rijken hier. Na de na op groep no na gudumang. De rest uno nap chimang. Toch? Mine tak ino mag depchi switima, maar ino mag firipchi switima. Hou het binnen de perken van jouw budget. Nog een libi boven je vermogen den deed is, want brief before je denkt januari doorheren. Tida 21 ik ba. Ja? Tida 21 ba. Nee, ik jok. Tida 23 ba. Ja toch? Correctie. 23 ba. Oh. Binnen no time. Trawici na januari bara. Ja toch? Einde trawici da januari begin ba. Dus mensen, milobi kondreman. Mine aksudis na bek me begunu. Hoor rekenen tak jidem chifu nya in januari. Maku e begudisi en met tapanga disi etowalisi. Vrolijk kerst. Maar teka kerst in alle bezinning. Hallo, rustig. Ga jullie rustig zitten? Happy. Make you the bells a jingle. Can't say come, oh jingle. Wish you single, yeah. Make you the na sterna top fu abom. En previa fu na new year say come. Oh jingle, wish you single. We wish you a Merry Christmas, a happy Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you A Merry Christmas. Shori, visna fostro yogi shori mi mati. E visi firatori di pinyuati. Imzuku ye pifo salati. Te ye dwengi yu ine firi utre fragi. If ye do nanga opoati, me sembesita ya sa auto fasi. Na you are the nom lasi, yeah. Ma make you the bells a jingle.
Kerstfeest eko, o jingle, wish you single, yeah. Make you de na ster na top fu abom, en pres kia fu na New Year psycho. O jingle, wish you single. Geef wat je te veel hebt, gooi het niet weg, we leven in een tijd van leed en stress. Ga voor verbetering, corona no berekening. Ga voor je zegening, maak een breder kring, ik ga door de gebeden vind. Dan kan de dingen zeggen, tevreden vind. Nos bang akita de yon asani Jesus name, in Jesus name. Maar kan dat systeem schrift in Latin. Hoe make one pom en pastei. Maar kan gwa omu, put butu, they make winsti go fill the air. Kesa ye si jana gi alamang, ya di manga yu isha dalamang. Ya kes na gi yu tu alas ranamang. Ano gi de wasa gutu, kes na one day fu ala bondru. This make you de abelsa e jingle. Kes face eko, wo jingle. Wish you single, yeah. Make you de na ster na top fu abom, en pres kia fu na New Year psycho. Wo jingle, wish you single, yeah. We wish you a Merry Christmas, a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy